De uitzendingen van de parade worden mede mogelijk gemaakt door Jos Dirks Woninginrichting, Flint, Autoschade Frans Bekkers, Lloyd TV, Brunsum laat je genieten, Parkstad Limburg, L1, MGL, de Rabobank, Snowworld, Sound & Light Factory, Siof, Brands Buffetten Brunsum en Brandbier. Vrijdag 6 juli 2012. Van harte welkom in het tweede Paradejournaal hier in Brunsum. In ons Paradejournaal natuurlijk vandaag weer 3 vaste items. Het terugblik naar gisteren. Een gast aan tafel vandaag en dat is Ronald Wening. En natuurlijk de vooruitblik straks met Jacqueline van de Zwaard. Als eerste gaan we nu kijken naar een reportage gisteravond van de opening van de parade met minister Gert Leers. De opening van de parade zou eigenlijk buiten plaatsvinden, maar donderdagavond regent het en daarom is de officiële opening verplaatst naar het paviljoen. De mensen stromen hier binnen, het is gezellig druk, maar jammer van de regen. Mevrouw, je staat hier buiten, heeft nog iets meegekregen van het programma? Een beetje heb ik wel meegekregen, ja. Dat is alleen hartstikke zonde van het weer natuurlijk. Daarom is het binnen plaatsgevonden en is het hartstikke druk en hartstikke warm. Het kan toch ook gezellig zijn binnen, of niet? Het kan heel gezellig zijn binnen, maar we waren eigenlijk een beetje te benauwd. Ja, naar huis. Ja, naar huis. We moeten nog naar een verjaardag, maar het is super. En jammer van het weer? Ja, zeker, maar och, binnen is het ook leuk. Meneer, slecht weer hè? Nou, het valt wel mee hier hoor, onder de paraplu. Ja, onder de paraplu hè, maar dat is toch jammer van de regen, of niet? Ja, dat is heel jammer van de regen. Ja. Zonde van de organisatie ook. Hè. Het is goed georganiseerd, maar helaas. Hallo, het is zo lekker weer hier. Ja, Heerlijk. Jonge dame, u staat er wel heel erg zomers op moet ik zeggen, maar het regent. Ja, het is ook lekker weer, daarom. Zie je dat niet? Het is lekker weer, het regent. Ja. Niet erg? Nee. Waarom Ik niet? ben geen suiker, want ik smelt niet. Ik hou van regen. Dankjewel. Ik hou van zwart. Ja, joh. De eerste parade in Brunsum. Wat is dat voor een evenement voor de regio, denkt u? Ik denk een heel groot evenement. Ik ken het uiteraard, want ik heb mijn jeugd doorgebracht in Brunsum. En de parade was altijd al een van de hoogtepunten in Brunsum. En dat is het nog steeds, denk ik. Jammer voor het weer, er is een slechte weersvooruitzichten gepland. Ja, dat is altijd jammer. Maar dat heb je altijd met dit soort manifestaties. Maar ik denk dat het hier ook hartverwarmend zal zijn. De gouverneur staat er ook bij. Gouverneur, Brunsum, u bent er al geweest op uw rondreis. Wat is het, de parade? Ja, de parade is mij toen al voorspeld dat het een heel groot evenement zou zijn. Het is voor mij overigens de eerste keer. Dat moet voor Heb je een parade gezien? Ik heb nog nooit een parade gezien. Dus wat dat betreft ben ik wel verwachtingsvol. En als ik het al hier zie hoe dat allemaal is ingericht, de tenten en het hele Vijverpark. Ja, dan is dat precies wat mij beloofd is. Heel veel vrijwilligers actief. Dat vind ik ook denk ik voor Limburg erg belangrijk. Ja, dus hier laat Brunsum zich eigenlijk van de beste kant zien. Ja. Voor u moet het na alle politieke stress van de afgelopen maanden toch een beetje een verademing zijn om nu in zo'n atmosfeer rond te lopen, of niet? Ja, zeker. We hebben vandaag de laatste vergaderingen gehad voor het reces. Daarna krijgen we verkiezingen. Het wordt dus nu wat rustiger in Den Haag, hoewel, je weet het nooit, hè. Tot 12 september zal de politiek wel bezig blijven. Maar dit is gewoon geweldig en ik ben het met de gouverneur eens. Zo ongelooflijk hartverwarmend dat zoveel mensen zich inzetten om dit overeind te houden. Het is een feest van verbroedering. En dat is toch een voorbeeld, denk ik, in Nederland. En de gouverneur heeft hier vast en zeker al ingefluisterd dat hier een burgemeesterpost vrijkomt in Brunsum. Ja, nee, ik weet er alles van. Ja. Nee. Voor de cirkel weer helemaal rond zijn, toch? Ja, nee, het zou op die manier zou het mooi rond zijn. Maar ik denk, Brunsum krijgt een goede burgemeester. Daar ben ik van overtuigd en anders zorgt hij er wel voor. Gaat hij nog de parade nog privé bezoeken na vanavond? Mijn moeder woont hier in Brunsum en ik heb haar meegenomen, dus ze vindt het geweldig. Ze geniet ervan, van volle teugen, met volle teugen. En mijn vrouw is ook hier, was de 20.000ste Brunsumse
En dus ja, wat dat betreft is eigenlijk ons leven hier begonnen en dat zal ook hier altijd wel doorgaan. Brunsummers zijn trots op hun parade. Ja, en terecht. En ik ben er ook trots op. De gouverneur kan ook nog langs in de komende dagen? Dat is nog niet zeker, dat zou eventueel zaterdag zijn, maar zondag laat mij niet lukken. Dan vertegenwoordig ik Limburg weer in het Belgische Genk, waar ook weer een soort parade, maar dan een reuzenparade is. Daarvoor ben ik in ieder geval vandaag hier, dan heb ik alvast de start meegemaakt. En dan kijken we even of dat nog gaat lukken deze week. In ieder geval veel plezier vanavond, dank u wel. Dank u wel. Dank u wel. Hey, het is droog. Dat zul je nu altijd meemaken als de voorstelling hier in het paviljoen bijna is afgelopen. Maar dat maakt niet uit. Dat komen we de komende dagen nog wel meer tegen. Regen en zonneschijn. Maar ook dat is de parade Brunsum 2012. Onze gast vandaag aan tafel Ronald Wening. En Ronald, floor manager in Hal Rumpen. Jij bent onder andere verantwoordelijk vanavond voor de galaavond. Ja. Daar gaan we vanavond natuurlijk naar kijken. Galaavond vanavond, Ronald. Wat kunnen de mensen daar zoal verwachten? Ja, wat kunnen de mensen verwachten? Er komen een aantal, een zestal groepen komen voorbij. Die daar dus zich presenteren in de galavoorstelling. En daarnaast zijn er nog om het programma door te laten lopen, zijn er een aantal andere. Jacques Vinders komt voorbij, Drum Experience, nog een zanggroep. Om daar een mooi programma neer te zetten wat zeg maar ook een highlight is in de parade. Naast de opening van gisteravond. Er is al veel over gesproken natuurlijk. Ik heb gehoord dat de kaartverkoop daar storm in loopt, maar daar is natuurlijk ook ontzettend veel werk in verzet. Ja. Hè? Als je kijkt, alleen al qua voorbereiding. Ja. Nou, ze hebben in ieder geval Tamara Jonger, dat is zeg maar de regisseuse die ze hebben aangetrokken. Dus zij is al een aantal maanden begonnen met het programma samen te stellen. En wij zeg maar sinds een aantal weken zijn we wat overleg gehad, we hebben programma's doorgesproken, mooie schema's met tijdschema's. En gisteren woensdag zijn we dus begonnen met, donderdag, zijn we begonnen met repetities vanaf gistermiddag tot gisteravond, waar alle groepen al een keer voorbij zijn gekomen, met name van hoe presenteren de groepen zich, dat ze weten dat ze maar x tijd ter beschikking hebben. Nou, dan gaan we daar nog tot vanmiddag gaan we er nu verder om voor vanavond de puntjes op de i te zetten. Het is natuurlijk denk ik een ontzettend moeilijke factor om die groepen in zo'n korte tijd in dat programma in te passen en natuurlijk ook daarmee te leren omgaan, kan ik me zo voorstellen. Ja, of niet? Ja. Nou, dat blijft natuurlijk altijd de uitdaging, maakt het ook het leuke ervan. En daarom is het natuurlijk wel belangrijk dat we die momenten of die repetitiemomenten hebben waar je contact kunt leggen met die groepen, waar je de tolken, begeleiders spreekt, waar je een aantal mensen van die groep ziet. Nou, en over het algemeen is het wel zo, die groepen die doen meer van dit evenement en die begrijpen wel op een gegeven moment, die hebben wel redelijk snel in de gaten wat er moet gebeuren. Maar goed, zeker achter de schermen, zoals vanavond, ligt gewoon een programma en ja, Tamara heeft de touwtjes om het zo maar te zeggen strak in handen. En wij moeten zorgen met nog een aantal mensen, Heiko en Angelique, dat wij in ieder geval het programma tijdig laten lopen. Dus zorgen dat groepen klaarstaan, opkomen en als er problemen of andere dingen zijn, ja, dan moeten we die achter de schermen stand te P moeten we die gaan oplossen om het programma door te laten lopen. Dus, maar nogmaals, hartstikke leuk om te doen. Mag ik jou bedanken voor je informatie wat je hier gegeven hebt. Ik wens je vanaf deze plaats samen met al die vrijwilligers vanavond heel veel succes en ik zal het zeker zelf ook komen aanschouwen. Ja, dankjewel. En jullie ook succes met het hele week parade. Beste kijkers, we gaan kijken naar beelden van gisteravond. Het verbroederingsfeest met onder andere een optreden van de luchtmachtkapel bij goed en bij slecht weer. Wij gaan er een geweldig feest van maken. Dat doen wij als organisatie met de vrijwilligers, maar wij doen dat voor u. En we hopen dat we op deze wijze zorg dragen dat die parade nog minimaal 15 edities mee kan. En Brunsum verwelkomt, dames en heren. Bashkirtostan, Belarus, Taiwan, Thailand, Tsjetsjenië, Turkije, Venezuela.
Ik heb begrepen dat nu het paradelied volgt en dat ik daarna samen met de voorzitter van het World Festival Parade, de heer Jack van Oppen, de parade mag openen. Ik heb er lang naar uitgekeken en ik had begrepen dat ik dat zou doen met een paar duiven los te laten. Ik denk dat dat niet verstandig is hier in deze tent, want dan heb ik morgen meteen een motie van de Partij voor de Dieren aan mijn broek. Dus dat doen we maar niet. Onderzoek laten doen, dit is toegestaan. Kijk, kom aan. Dan zou ik zeggen 3, 2 en dan tellen we af van 3, 2, 1. En dan hebben we een geweldige parade. 3, 2, 1. Dankjewel. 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 Naast mij aan tafel is aangeschoven vandaag Jacqueline van der Zwaar. Jacqueline, welkom. We gaan natuurlijk vooruitblikken naar vandaag vrijdag en natuurlijk ook morgen zaterdag wat er allemaal in Brunsum rondom die parade te beleven valt. Ja, een groot item heb je net al gehad van vandaag, dat is de galaavond. Wat wel nog te moeten van het vermelde waarde is dat eigenlijk vandaag ook de kinderen het kinderprogramma activiteit heeft overdag. Die hebben een speurtocht en die hebben workshops vanmiddag met dans en muziek, nou ik heb begrepen. En waar speelt zich dat af? Dat is in het skatepark, daar begint dat, het skatepark in Brunsum. Dus daar kunnen kinderen zich ook komen aanmelden. Wat voor vandaag nog? Oh ja, ik weet het, dat zou ik niet vergeten. In de verbroederingsavond staat een teken van salsa. Ik heb er vanmorgen nog aan gedacht, het is nou ja, best wel fris vandaag, maar ik denk nou ja, dan eindigt de dag in ieder geval warm, want dat is in het paviljoen, dat is droog. En dan kom je vanzelf in tropische sferen natuurlijk als je daar naartoe komt. Dat denk ik zeker. Ja. En dat kunnen we best gebruiken ja, als we lijkt kijken. mij ook, ja. Goed, en dan zaterdag, Jacqueline, er staat natuurlijk van alles op het programma, eigenlijk te veel om op te noemen, maar licht er eens even een paar highlights uit. Een paar highlights, want zaterdag is een ontzettend drukke dag. Het begint al 's morgens om 10 uur met de cultuurmarkt. De verschillende groepen presenteren zich dan in het centrum met standjes, dan verkopen ze hun spullen. Er is ongetwijfeld ook muziek en dansen te beleven. Die begint om 10 uur, die duurt van 10 tot 4. En om 1 uur of 2, half 3, komt dan ook een groep van een paar honderd mijnwerkers binnenlopen in het centrum. Dat is een défilé van mijnwerkers. Dat is een onderdeel van een dag die georganiseerd is door de Limburgse Koempels. Een mijnwerkersdag. Die mijnwerkers hebben een programma hier in het Vijverpark de hele dag. Nadat zij bij dat défilé zijn geweest, trekken ze ook weer hier naartoe en is er in het Openluchttheater een eigen muziekprogramma. Maar goed, tegelijkertijd gaat het in het centrum gewoon verder. Dan heb je daar van 4 tot 6 op de promenade een Legata's lederhozenpower, dus dat gaat daar van start. Ja, en dan zijn we opgewarmd voor de avond. Want 's avonds krijgen we hier ook weer in het Vijverpark een cadeautje van de Joint Forces Command. Die zeg maar de afzenders, zo zullen de meeste mensen het wel kennen, die vieren dan hier hun 4 juli, hun 4th of July, hun nationale feestdag en bieden dan aan Brunsum een feestavond aan met optredens van de Amerikaanse idols en afgesloten met een spetterend vuurwerk. Dus ik denk ja, morgen moet je er echt zijn hier. Dus dat wordt vandaag en morgen zeker weer volop genieten in Brunsum. Ja. Jacqueline, mag ik je hartstikke bedanken dat je weer van alles voor ons gevonden hebt. Ja. En graag tot morgen. Beste kijkers, dit was het tweede Paradejournaal van vrijdag 6 juli 2012. Bedankt voor het kijken en graag tot morgen.